geheim. Zei Sietske op de gang naar het huisje op de 6e verdieping van het verzekeringskantoor in het noordesten van de Zuidwest-Tellingwervens in Gaaster-Sjoerd. Wilst Siebe, Wiebe, Wiep, Wieberen, Boele, Hennebouke en Jean-Pierre Gustavo met zijn allen in dat liedse liftje onderwijs binnen naar onderen, naar de kantine. Mijn geheim? Stammert Gaaster-Sjoerd. Wat voor een geheim? Ik weet het beste toeraast. Ja, wist wel, Gaaster-Sjoerd. Zei Sietske. Ik wist het hier in Lien al, op een 4e verdieping. Gaaster-Sjoerd weet net hoe er het had. Nee had er iemand wat verteld. Nee had er ek maar het liedste blikken dien oer wat hem in een holle dwaande had. Maar Sietske weet het. Of bedoelt ze misschien wat oors, zou dat kennen? Dat ze het hielendal net had oer Gaaster-Sjoerd zien cannibalisme, dat er slucht is op mensenvlees en der slachtoffers verziekerd, dat er altijd zo'n honger had, omdat gewoon eten liek als een stukje balen hem net zedet, hoe volle of er direct van opiet, dat er ek wel eens een collega in een lift om een luchtje bracht had, mijn naam naar de kelder en daar in een jiske poede dubbelteerd had en boeten derlei om hem jongens bij het zuster op te heljen. Dat er ek wel eens een stagiair sneuvelen is, dat de sollicitanten vermidje ek net veilig binnen. En ben ik nou net een beroerde verteller, dat ik dit er al sammer uitgooi, dat dus held een kannibaal is en alle vardwam mat om zijn honger en zijn geheim te verbergen? Hoe bedoelst u dat? Ik bedoel, wat bedoelst u eens? Ik heb geen geheim. Oh, Zei Sietske. dat meende ik. Gaaster-Sjoerd zocht Sietske nog even vertwijfelen aan, maar ze liek het ernstig en tevreden te wezen met zijn antwoord. Oh, dan zal ik maar even. Zei Gaaster-Sjoerd en hij wies naar het huisje aan het eind van het gangpaad. Ja, dan hel ik de lift wel weg. Zei Sietske en ze staat verlegen en met een gleune holle bij Gaaster-Sjoerd wij, van de gong verom de afdeling op. Hier is Gaaster-Sjoerd goed voor wij kwam. Onheimlich. Onheimlich. Onheimlich.